Today we'll learn Dutch at level B1. Our topic, moving to the Netherlands, renting an apartment conversations. Hoi! Ik bel over de advertentie voor het appartement op de Keizersgracht. Ja, hallo. Het appartement is nog beschikbaar. Wanneer zou je het willen bezichtigen? Zou morgenochtend kunnen? Ik ben de hele middag helaas niet vrij. Morgenochtend om 10 uur is prima. Wat wil je precies weten over het appartement? Wat is de huurprijs per maand en zijn de servicekosten daarin inbegrepen? De huur is €1200 per maand, exclusief gas en licht. Servicekosten zijn erbij. OK copyrightteken, dat klinkt redelijk. Is er ook een borgsom die ik moet betalen? Ja, we vragen 2 maanden borg. Dat krijg je terug als je vertrekt en alles in orde is. Begrepen. Mag ik ook vragen of huisdieren zijn toegestaan? Ik heb een kleine kat. Een kat is geen probleem, maar grote honden zijn helaas niet toegestaan in dit gebouw. Top! En hoe lang is het huurcontract? Zou een tijdelijk contract ook mogelijk zijn? We bieden normaal een contract voor onbepaalde tijd aan, maar een jaarcontract kan ook. Dat is fijn om te horen. Welke documenten heb ik nodig om me in te schrijven? We hebben je paspoort, de laatste 3 loonstrookjes en een werkgeversverklaring nodig. Prima, die heb ik allemaal. Dan zie ik je morgen om 10 uur. Tot dan! Tot morgen. Als je nog vragen hebt, kun je me altijd bellen of een berichtje sturen. Bezichtigen. Ik wil het appartement graag morgen bezichtigen. Borgsom. De borgsom is 2 maanden huur. Huurcontract. We tekenden een huurcontract voor copyrightteken en jaar. Servicekosten. Zijn de servicekosten inbegrepen in de huurprijs? Loonstrookje. De verhuurder vroeg om de laatste 3 loonstrookjes. Toegestaan. Huisdieren zijn niet toegestaan in dit appartement. How much is the monthly rent for the apartment aan de Keizersgracht? A. 1.000 per munt. B. 1.200 per munt. C. 1.400 per munt. What does borgsom mean in the context of renting an apartment? A. Monthly rent payment. B. Service charge fee. C. Security deposit. Which of the following pets is not allowed in the apartment building? A. A small cat. B. A large dog. C. A small rabbit. Which documents does the landlord ask for during the registration process? A. Passport, 3 payslips, and an employer's statement. B. Passport, bank statement, and a reference letter. C. ID card, 2 payslips, and a utility bill. Listen again with target language subtitles. Hoi! Ik bel over de advertentie voor het appartement op de Keizersgracht. Ja, hallo. Het appartement is nog beschikbaar. Wanneer zou je het willen bezichtigen? Zou morgenochtend kunnen? Ik ben de hele middag helaas niet vrij. Morgenochtend om 10 uur is prima. Wat wil je precies weten over het appartement? Wat is de huurprijs per maand en zijn de servicekosten daarin inbegrepen? De huur is €1200 per maand, exclusief gas en licht. Servicekosten zijn erbij. OK copyrightteken, dat klinkt redelijk. Is er ook een borgsom die ik moet betalen? Ja,
We vragen 2 maanden borg. Dat krijg je terug als je vertrekt en alles in orde is. Begrepen. Mag ik ook vragen of huisdieren zijn toegestaan? Ik heb een kleine kat. Een kat is geen probleem, maar grote honden zijn helaas niet toegestaan in dit gebouw. Top! En hoe lang is het huurcontract? Zou een tijdelijk contract ook mogelijk zijn? We bieden normaal een contract voor onbepaalde tijd aan, maar een jaarcontract kan ook. Dat is fijn om te horen. Welke documenten heb ik nodig om me in te schrijven? We hebben je paspoort, de laatste 3 loonstrookjes en een werkgeversverklaring nodig. Prima, die heb ik allemaal. Dan zie ik je morgen om 10 uur. Tot dan! Tot morgen. Als je nog vragen hebt, kun je me altijd bellen of een berichtje sturen. Summary and call to action.